Vorig jaar waren jullie ook 3 dagen na de race in China, toen in Zandvoort, maar toen was PSV ook kampioen. Wat denk je nu? Ja, het wordt denk ik wat lastiger dit jaar. We zijn een beetje afhankelijk denk ik op dit moment. Van Ajax genoten? Ja, nee, absoluut. Het was een mooie wedstrijd natuurlijk. En voor het Nederlandse voetbal is het alleen maar mooi dat zoiets gebeurt. De race dagen dan, inmiddels een bekend concept. Hoe belangrijk is dat voor jou eigenlijk dat die dagen er zijn? Kun je dat eens uitleggen? Nou ja, ik vind het gewoon heel mooi dat je natuurlijk voor de fans in Nederland die wat dan niet naar de Grand Prix kunnen komen, dan een demo weg te geven. Dat met een Formule 1 auto op Zandvoort, dat blijft denk ik altijd wel bijzonder. Dus vandaar dat we weer terugkomen en hopelijk weer wat nieuwe fans kunnen aantrekken. Maar merk je ook dat qua hysterie en zo ook bij circuits natuurlijk, hè, met fans die op je met die handtekeningssessies. Wat is nou eigenlijk het gekste of het leukste wat je hebt meegemaakt wat dat betreft? Nou, ik heb volgens mij nu 2 keer van iemand een paspoort gekregen wat ik een handtekening in moest zetten. Maar ik weet niet of dat mag. Maar ja, in ieder geval wel gedaan. Ik hoop dat het een verlopen paspoort was. Maar ja. Je bent wel echt weinig thuis, hè, besef ik mij al. Want je gaat natuurlijk vaak naar Engeland. Je bent nu weer hier. Ja, volgende week moet je alweer naar Baku. Is het ook wel eens lastig? Nou ja, lastig, ik denk het niet, want uiteindelijk doe ik wat ik leuk vind natuurlijk en dat helpt enorm. Natuurlijk ben je niet veel thuis, maar dat is van jongs af aan eigenlijk altijd al zo geweest, met karten ook, ben je ook altijd weg. Dus op dat gebied verandert er niet veel, maar dan is het wel belangrijk als je thuis bent dat je wel lekker tot rust kan komen. Nu eigenlijk denk ik elke race beter gepresteerd dan vorig jaar, in ieder geval qua eindresultaat. Zegt dat nou meer over de auto van Red Bull of over de coureur? Nou, ik denk dat we op dit moment gewoon gemaximaliseerd hebben als team en coureur samen met het pakket dat we op dit moment hebben. En dat is ook belangrijk soms. Ja. En geduld hebben, hè? Dat met de hoofdletter G. Er zijn nog 18 races, maar lijkt me ook wel eens lastig als je bent de winnaar natuurlijk, je wil bovenaan staan. Ja, nee, absoluut. Maar ik denk dat het sowieso in de Formule 1 altijd wel een beetje anders ligt. Je bent gewoon heel erg afhankelijk van je materiaal natuurlijk. En ja, op dit moment hebben we nog niet zeg maar de kracht zoals Mercedes en Ferrari. Ook denk ik qua chassis moeten we nog wel een stap zetten om echt een verschil te kunnen maken ten opzichte van hun. En ja, daar zijn we nu druk mee bezig en hopelijk zal het niet te laat zijn. Worden de komende weken al heel belangrijk. Baku natuurlijk de motor-upgrade, of in ieder geval een eerste upgrade van Honda. En in Barcelona natuurlijk eigenlijk ja, vrij normaal zoals elk jaar een aardig pakket wat op de auto komt. Is dat heel belangrijk? Nou, absoluut. En natuurlijk, de anderen die zitten ook niet stil. Dus je moet gewoon zorgen dat je, als je dingen brengt, dat het gewoon net wat beter is natuurlijk als de andere teams brengen. En vooral Mercedes en Ferrari natuurlijk, want dat zijn onze concurrenten. En ja, daar zijn we mee bezig. En tijd zal het natuurlijk uitwijzen als we natuurlijk dan ook die stappen gemaakt hebben.